Zoals jullie kunnen zien hebben we weer een nieuw project in huis gehaald. Wij zijn hier op de autosloperij omdat wij hier onze nieuw project hebben opgepikt. Het gaat hier om een BMW E46 318 Ti. Maar voordat we deze naar de werkplaats konden meenemen, moesten we eerst wielen monteren. En uiteraard hadden zij die nog gewoon voor ons liggen. Dus die zetten we er even op. En dan kunnen we met onze eigen trekstangsysteem de auto naar onze werkplaats slepen. Doordat we dit systeem in huis hebben gehaald, scheelt gewoon best wel in de kosten. Want je hoeft niemand meer in te schakelen om dus je auto te verslepen van A naar B. Nu de auto rechtgezet is, konden we met de bus naar achter rijden en konden we ons trekstangsysteem erbij pakken. Want dit trekstangsysteem weegt eigenlijk bijna niks. Je kan hem gewoon zeer makkelijk tillen zoals je ziet. En die schuif je gewoon onder de auto en je bevestigt hem met de kettingen aan de draagarmen. Even opspannen en je bent klaar. Let's go naar de werkplaats. Daar staan we dan, naast onze nieuwe budget driftbeeld. We gaan deze BMW een nieuwe leven geven. Hij stond daar best zielig op de sloop, de beelden hebben jullie van gezien. En we weten ook daarentegen niet zoveel van deze auto, behalve dat we een bumper missen. Oh nee, de bumper is toch aanwezig, maar in de auto. Hopelijk in deze aflevering gaan we hem starten. Maar dat terzijde, jullie hebben gigantisch goed gestemd op de poll die we op YouTube hebben uitgegooid. Honda, 600 pk of een BMW driftbeeld. En wij dachten gewoon, ja, waarom ook niet? We kopen gewoon een BMW E46 compact met een 318 Ti, IS ook wel genoemd, met maar liefst 144 pk. Wij denken dat het voor nu genoeg is om mee te driften, maar mocht het niet genoeg zijn, dan gaan we weer een poll uitgooien. En ik weet zeker dat het met onze community wel weer goed gaat komen. Wij zijn super excited. Binnen no time hoop ik dus, als het ding aan is geweest, dat we even wat donuts kunnen maken. Dus stay tuned voor dat. Mocht je nou echt geïnteresseerd zijn in hoe we nou deze auto hier hebben gekregen, de trekstang is bij ons te verkrijgen, waar we de BMW mee dus aan de bus hebben gekoppeld. TwinSTV laagstreepje op Instagram, stuur ons een DM. En binnen no time heb je ook zo'n mega dikke trekstang om je eigen auto dus mee voor te slepen. Ik zie al eigenlijk meteen dat er een paar dingen missen. Zo mist er een luchtfilterhuis. En een accu inderdaad. Dat zijn wel gelijk de onderdelen eigenlijk die misschien op zo'n sloop als eerste verkocht worden. Ik heb echt geen idee. Accu is eigenlijk gelijk geld waard, toch? Ja, daar krijg je gelijk een tientje voor, toch? Tientje voor, 15 euro voor. Dus dat zijn wel gelijk de onderdelen eigenlijk waardoor zo'n sloperij, zo'n auto eigenlijk nog goedkoper heeft staan. Want hoe eerder je die onderdelen kwijt bent, ja, hoe minder duur zo'n auto is op het terrein, toch? Zeker. Toch? Als je 100 auto's op het terrein hebt en daar heb je al meteen alles van verkocht, grotendeels, scheelt het wel al. Ik zie ook eigenlijk gelijk al een beetje een luchtmassameter. En voor de rest, ja, we missen denk ik ook nog een compleet interieur, hè? Ja, maar die interieur is niet het belangrijkste, want zoals jullie weten is het eigenlijk iets wat je toch eruit gaat slopen. Dus dat hoeft er van ons part al niet in te zitten. Maar ik zie wel overal M-logo's. M-instaplijsten, M-pokey, M-voetenplank dingetjes. Dus het is wel iets met M-techniek. Deze was gespekt, jongens, maar ook omdat het dus M-bumpers heeft. Kijk, ik zie hem al liggen. Daan, kun je die er even uithalen voor mij? Jazeker, ga ik voor je doen. Ook een mooie spoorliffie en een trekhaak. En Akrapovic eindtips. Nou, deze doet het in ieder geval niet. Nee. Oh, hij is elektrisch natuurlijk. Kijk, ik zie een camera. Dat is ook wel grappig. Dat is top. Een super mooi embleem. Deze is echt nieuw. Ja, het is echt een nieuw set. Maar dit zijn dus dingen die er allemaal af moeten straks, hè? Is dat zo? Ja, want je hebt toch geen achteruitwissel nodig voor een driftauto? Ergens heb je daar wel En die gelijk. trekhaak kan er ook vanaf. Of gaan we de Honda slepen? Dan kunnen we met 2 raceauto's elkaar slepen. Dat is een hele goeie. Maar één ding is zeker, we hebben dus 144 pk. En eigenlijk is kilo's, zijn pk's met zo'n auto, toch? Dus hoe minder gewicht, hoe meer vermogen zo'n auto heeft. Dus we gaan hem zeker weten leeghalen, deze BMW. Want er zit nog een soort van interieur in, een tapijtje zit erin, een hemelbekleding. Een speaker zit er nog in, dus dat moet er eigenlijk allemaal uit. Dus ik denk, laten we als eerst een accu aankoppelen. Maar dan weten we in ieder geval dat de achterklep wel open gaat. En dan kunnen we de bumper erbij pakken, de onderdelen erbij pakken die in deze auto liggen. Want ja, dan weten we in ieder geval of hij compleet is en of we hem gewoon kunnen starten. Want zonder luchtmassameter wordt het gewoon een beetje moeilijk. Zo, iemand heeft een paaltje gepakt hoor. Wat? Carbon fiber? Kijk hier dan. Nee, het is duct tape. Oh, het is duct tape. Carbon fiber, ja jij wel. Jij droomt over carbon fiber, hè? Een hele dikke luchtfilterbak. Ja, geen luchtmassameter. Ik heb hier een luchtmassametertje. Super nice. Oh, dat is top. Spiegelkappie. Deze gewoon gelijk monteren. We gaan gelijk beginnen aan de rebuild. Nee, maar jij fixt het gewoon. Maar het gaat eraf vallen, denk ik. Ja, die spiegelkap die heeft wel wat speciale aandacht nodig. Een beetje kit, een beetje lijm.
speciale kit aan. Ik denk laat die op voorhand wel aansluiten, zo'n luchtmassameter. Dat scheelt gewoon enorm. We weten niet of die goed is, toch? Dat is helemaal waar. We hebben wel in ieder geval ervaring met luchtmassameters met die Ferrari, hè? Ah, schoon hoor. Ik ben even benieuwd naar de tellerstand. We hebben 2 sleutels erbij. Oh ja. 18.000. 181? 18.000? Nee, dat kan niet waar. Oh nee, 308. 119. Dus 3 ton. 3 ton. Oh, 3 ton. Steel deal toch? Ik snap wel waarom die olie zwart is. Oké, gaat hij het doen of gaat hij het niet doen? Wow! Wow! Hij doet het gewoon! Maar, oh, kijk hoe hij trilt. Kijk. 500 voeren. Hoeveel? 500? Nee, 600. 600. Oh, we missen een uitlaat, hè? Oké, dat is vaag. Hij trilt ook heel erg, dus als ik niet op alle cilinders draait of zo. Allemaal storingen erin. Wow, dit klinkt echt niet goed. Omdat wij zelf niet wisten wat er aan de hand is en we weten natuurlijk niet wat voor fouten er in de auto zitten, hebben we besloten om de auto even uit te lezen. Dit geeft meer duidelijkheid over welke storingen in de auto zitten en waar mogelijk ons probleem vandaan komt. Fabrikant specifiek foutcode P1159. Helaas geeft onze uitleestool dus niet aan waar de storing vandaan komt, dus hebben we even besloten om even de foutcode te googlen. En op Google werden we ook niet wijzer van, dus we gaan maar de motorafdekplaat afhalen. Ik weet wel dat bij dit type auto de bobines wel echt een probleem is. Dat zijn van Delphi of van Bosch. Maar bij deze auto's gaan ze gewoon echt vaak stuk. Want bij het model hiervoor, bij de M42, had je dus een soort van verdelerkast. En die ging dan naar alle bougies. En bij deze heb je dus losse penbobines. Het is een driftauto. Dat is driftbuild, you know? Ja, het is driftbuild, you know. Oh, Hey, stekker kapot? ja, de bobine is gebroken, man. Ja, net misschien met trekken van die kap dat deze eraf is gegaan. Maar hij zou niet open mogen staan. Hey? Hij liep niet op alle cilinders, dus Heb je gefixt? ja, ik heb gewoon die stekker erop gezet. Dan ga ik hem even starten voor jullie. Als dit het was? Oh. Wat? Ja, ik had die oliebom nog los en ik zie hier nog wel allemaal olielokkage hoor. Hij is flink aan het zweten hier aan de onderkant van het blok. Ja, 3 ton op de klok? Ja, met 3 ton ga je ook wel zweten denk ik toch? Ja. Nou, ik ga hem nu starten. Ik ben benieuwd als dit het probleem oplost. We hebben wel een sportief uitlaatje gehoord, dus dat is top. Nou, het ploft nog wel een beetje hoor. Ja, hij loopt goed hoor. Oh, dit is ook zo mooi. Wat is dat dan? Dit is gewoon onder je stoel toch? Dat je laminaat niet wil bekrassen, dat je... Waarom wordt dat op de motor geplakt? Zit er een gat onder of zo? Nee. Maar dat is toch zo'n viltje? Ja. Maar jongens, het goede nieuws is dus dat hij het gewoon doet nu. Dus die stekker, nou... Geen motormanagementlampje meer. Het is wel 40 graden buiten, moet je je voorstellen hoe warm het hier is. Maar dat komt natuurlijk omdat we geen buitentemperatuursensor hebben aangesloten. Ik weet dat het hier in die bumper zit. Problem solved. Nu die auto in de lucht doen. Kijken wat we missen aan uitlaatdelen of zo. Oké, wie ziet het er als eerst? Ik zie het al, we missen een katalysator. Dat is wederom zo'n onderdeel waar de sloperij eigenlijk meteen al geld op verdient. Ja. En soms wel een paar €100 hè? Ja. Want ik weet nog dat de oudere BMW modellen, die hebben dus echt dat bepaalde stofje in de katalysator. Ik weet even niet hoe het heet. Platinum, dankjewel. Dat levert zoveel op. Dus zo'n katalysator levert gewoon misschien al gauw €500 op of misschien al €1000. Dus als je zo'n auto koopt hè, van een klant die hem of aanbiedt bij jou op de sloop voor een paar €100, dan heb je hem eigenlijk al terugverdiend als je de kat hebt verkocht. Dus... Het is wel echt een olieboot hoor. Ja? Ja, lijkt het wel. Dat is niet lekkage van gisteren, zeg maar. Nee, maar bij 3 ton begint het pas hè. Ja, maar dit kunnen we zo oplossen natuurlijk. Gewoon een stukje pijp ertussen lassen en klaar is Kees. Ja. Ik denk dat we dat sowieso even moeten doen, want dat scheelt gewoon enorm veel herrie, kabaal. Ja, we hebben genoeg dingetjes om aan te passen denk ik. Wat moet ik hier nou mee? Dit doe je even in mijn handen. Pas hij er overheen? Dat is wel lekker lassen hè, als hij er net overheen gaat. We gaan even de uitlaat even lassen, zodat we in ieder geval niet zoveel kabaal hebben. Dan kunnen we even beter naar die motor luisteren en dan komen we zo bij jullie terug. Even snel de boel lassen. Let's go.
Om dus het nieuwe stuk buis ertussen te kunnen zetten, moesten we nog even de uitlaat afzagen. Daarom plakken wij even een papiertapeje op, zodat we de ledjes langs het papiertape kunnen zagen en hierdoor altijd eigenlijk je zaag recht is. Nadat we hem hebben afgezaagd, konden we dat nieuwe buis natuurlijk nu opmeten om te kijken welke lengte die moest hebben. En dan zagen we gauw dat hij over die oude buis heen past, wat natuurlijk super nice is. Hierdoor is het lassen nog eenvoudiger. Nu we de lengte hebben bepaald, plakken we weer even een papiertapeje op en nu konden we beginnen met slijpen. Nadat hij netjes recht was afgeslepen, hebben we nog even de randen netjes afgerond, zodat de lasnaad nog mooier wordt. En nadat hij dus nu op maat is, zou hij eigenlijk precies ertussen moeten vallen. En ja hoor, uiteraard is het Daniel weer gelukt om de maat precies op te meten. Ook moest deze beugel aan de kant, want daardoor kon hij niet lassen. En vergeet niet even de uitlaat netjes roestvrij te maken. Hierdoor wordt de las een stuk mooier. Dat was nou een stukje bakken en braden met vriends. Vond je het nou leuk? Abonneer eventjes voor meer bakken en braadwerk. En nu natuurlijk even kijken hoe die klinkt. Deze is geen automaat, dus je hoeft niet je koppeling in te trappen. Of je rem. Zo makkelijk zo zonder stuur ook. Ja. Oh, Nou, nou. Een lichte ratel in die motor, maar ja, een lichte hik wel, ja. Wat? Dit ding klinkt ziek. Is het een rallyauto of zo? Heeft hij gechiptuned of zo? Wat? Klinkt wel grappig. Nou, laten we niet die koppakking eruit trappen. Nee, maar oprecht, het klinkt echt heel grappig. Alsof hij Pops en Banks heeft. Maar echt, hoe dat gelast is, daar moeten we echt nooit meer naar kijken gewoon. En daarom hebben we het ook niet laten zien op beeld natuurlijk. Goh, hij ruikt wel stevig naar benzine. Staat het deurtje Nu we open. weten wat voor auto we in huis hebben gehaald, is het tijd om de onderdelen te bestellen en een 24 uur durende build challenge aan te gaan. Dat betekent 24 uur fysieke werkuren aan de auto. Dus niet in één dag een driftauto bouwen, nee. Elke minuut dat we met de auto bezig zijn, gaat de tijd gewoon tikken. De bedoeling is dat we de auto in 24 uur dus compleet transformeren naar een vette driftauto. Laat in de comments weten wat jij als eerst zou doen aan zo'n auto. Natuurlijk eigenlijk het differentieel gelijk dichtmaken. Dat zijn eigenlijk gelijk al de punten die wij ook hadden bedacht. Maar mocht jij nog iets anders weten, laat in de comments weten. En abonneer als je nog niet geabonneerd bent op het YouTube kanaal. En doe een duimpje omhoog als je vindt dat deze wagen super gaaf is. En nog alleen maar gaver kan worden. En we zien elkaar bij een nieuwe aflevering. Dat we mogelijk al gewoon onze eerste donuts gaan draaien binnenkort. Dus ik kijk daar zeker naar uit. Ik denk jullie ook. Tot dan.